energy vibration Lezing voor de Maagd, Sun, Moon en Rising Sign. Het is de tweede week van mei. De week begint van 7 tot en met... De week begint van 7 tot en met 13. En dit is een zeer, zeer positieve week. Oké, dit is een zeer positief, dames en heren. Dus we gaan even bekijken. En voor de mensen boven de leeftijd van 45. Sorry, ik moet even water. Ik zit zoveel lezen achter elkaar te doen. Daar is new love, new positive energy comes up, maar conflict eind van de week. Dus we gaan even bekijken. Op maandag krijgen jullie de as van bakkel, de as van bakkel, oké? Dinsdag heb je mee te maken met een vrouw boven de leeftijd van 45 en zij is een vis, kreef of schorpionetje. Woensdag is daar een situatie waar je hebt, je probeert, je zet je rug hierachter, je draait je rug naar deze persoon, oké? De week is een week van conflict, is een week van ruzies, vanwege een situatie dat is tegen jou gebeurd. En je hebt gewoon sterf in je schoenen gestaan en je draait je rug naar deze mensen. Vrijdag, je krijgt je energie terug, je voelt jezelf goed in je veld vanwege dat je komt achter en je weet precies wat deze mensen proberen bij jou om te doen. De weekend is een weekend van echt, je voelt je goed dat je komt achter en realiseert wat is gebeurd. En je hebt al een eind hier gezet en je gaat even verder met je leven. Nou, we gaan even kijken. Wat gebeurt is dat sommige van jullie hebben een relatie met een vrouw 45 en ouder. Zij is een vis, kreef of een schorpioen. En daar zit een emotionele situatie. Maandag en dinsdag met deze persoon. Oké? Waarom? Is dat deze vrouw, je zet je rug achter deze vrouw. En waarom heb je dat gedaan? Is dat je komt achter dat deze vrouw heeft iets gedaan. Wat ze heeft gedaan was niet eerlijk. It's as if deze vrouw heeft achter je rug even probeer iets uit te vinden over je financiële situatie of wat je heeft en dat soort van ding. Omdat deze vrouw probeert iets te doen en het valt door. Is zoiets als, het is, voor sommige van jullie is je moeder, voor sommige van jullie is je zus, voor sommige van jullie is je vriendin, voor sommige van jullie is je nichtje of zo. Of voor sommige van jullie, ja, is een vriendin of zo. En ze proberen achter je rug om iemand heeft tegen haar gezegd. En deze persoon komt uit een institutie of organisatie. Zij tegen haar dat is as if ze belt op een organisatie om uit te vinden hoeveel geld heb je of hoe zit de situatie bij jou. En je komt daarachter. En je besluit je rug daarom te draaien. Omdat deze vrouw heeft een soort van verdriet dat ze hebben gedaan. Maar je hebt een sterk foundatie. Vanwege dat je komt achter de situatie. Je weet dat iets klopt niet. En een organisatie realiseert wat ze hebben geflipt. Weet je, ze hebben hier verdriet hierover vanwege doordat en heel veel conflict komt van deze situatie. En de persoon achter deze conflict is iemand dat is een
Dus is iemand, en dit kan haar zus of een ander vriendinnetje, dat zit iets tegen jullie om te spelen. Dus wees voorzichtig wie deze mensen zijn. Omdat deze mensen probeer je uit te spelen. En het gaat over geld. Het is all over geld. Dus het heeft mee te maken met een family situatie voor sommigen van jullie. Of een situatie met vriendinnen. Of een situatie in een organisatie. Nou, wat de mensen proberen om te doen, is jou uit te pellen voor geld en dat soort van ding. Maar is zoiets als een organisatie of een situatie zit ze te bekijken wat ze doet tegen jou. En je komt daar zelf achter, omdat iemand heb je daar ingelikt wat is aan het spelen. En nou heb ze zoiets als verdriet. En jij zit zo te kijken, zo. Nou zeg, nou zien jullie echt de echte persoon. Nou, de mask is af. Het gaat alleen over geld. Dit is heel een smerige spelletje dat is gebeurd. Een zeer smerige spelletje. En die vrouw, dat is een viskreef of scorpionnetje, zij heeft echt verdriet. En die ander ook verdriet. Want deze organisatie weet precies wat is gebeurd. Maar jij staat sterk in je positie. Je staat heel sterk in je positie. En je staat heel sterk in je positie. Omdat wat je hebt, en wat je ziet hier gaan spelen, is dat is zoiets als je gaat deze situatie overwinnen. Je staat echt sterk in je positie. Hier is de 4 van staven. Dus je staat echt sterk in je positie. En de uitkomst is de raad van fortune gaat je even de geld even teruggeven. De raad van fortune gaat je even de geld even aan jou teruggeven. Oké? De raad van fortune gaat je de geld teruggeven. Dus het is zoiets als ze proberen van jouw geld af te nemen. Echt. En voor sommigen van jullie, je gaat echt je familie zien voor wat ze is. Ze zit je echt uit te spelen. En echt een organisatiesituatie om te bekijken. En die denkt, oh my god, iemand moet deze vrouw beschermd en je wordt beschermd. Dus, en het hoeft niet een vrouw, maar het is een man. Dus de universe is alsof de universe ga je iemand sturen om jou om te beschermen. Oké? God, oh God, oh God. En sommige van jullie weet dat je staat sterk in je schoenen tegenover deze vrouw. Dat is een ram, een leeuw of een boodschappenmens. Je staat echt sterk over deze vrouw en je krijgt je geld terug. Je staat echt sterk over deze vrouw en je krijgt je geld terug. Daar is een conflict tussen de viskreef en scorpionnetje en die ram, leeuw en boodschappen. Daar zit een conflict. En de vis of kreef vrouw, zij heeft gewoon verdriet dat ze hebben het gedaan. Daar is een groot conflict dat is aan het spelen. Maar maakt niet uit, je krijgt best wel je geld terug. Mensen, en dit gebeurt bij sommige van jullie familieleiders. En dit is wat je gaat even tegen jezelf zeggen in deze week. En ik ga je even iets leren, mensen. Nou is de tijd dat je gaat even je eigen bloed, je eigen familie zien voor wat ze is. De maas komt af bij je eigen familie. Oké? Weet je, een meestal van de mensen draagt een mask. Maar nou je gaat even zien de waarheid. En je gaat zien de mensen voor echt, voor wie ze zijn. Het says eternal love. Dat is eindige liefde. Help mij om te perceive, om te laten zien alles of liefde dat
is rond me. Zodat ik kan dat goed gevoel even laten uitschrijven. Dat ik krijg hetzelfde terug van onderen. Denk aan dit in de week, dat je gaat even achterkomen wat ze proberen jou om te doen. Oké? Want wat gebeurt is dat iemand moet geld aan jou betalen, maar deze persoon wil het niet. En deze persoon zegt tegen de dame, dat is een viskreef, een scorpionnetje, joh, even probeer zoiets als jij bent haar, om te zien hoeveel hebben ze of whatever. En dan zij ging het doen. En jij komt daarachter. En nou, een organisatie ook realiseert dat is de verkeerde persoon was gestuurd naar de bank en dat soort van ding. En nou, er is een groot conflict tussen haar en haar vriendinnetje, of haar en haar zus, of haar en haar schoonzus. Maar het is er is conflict op het eind van de week, maar jij hebt daarachter gekomen en je dacht, oké, bedankt, ik zie jullie voor wat het is, dag. Dames en heren, ik wens jullie een zeer positief, echt een zeer positief week. En word niet verrast met deze situatie, omdat je ziet precies hoe de mensen zijn. En nou, de mask komt af en nou je ziet de mensen. Ik ga het zeggen, blijf even ver weg van de mensen. Laat ze even gaan voor wat het is. Geniet van je week en ik spreek jullie volgende week.